Aan de rand van een klein dorp woonde een vrouw in een simpel, klein huis. Vaak voelde ze zich verloren en alleen in deze kleine wereld. Haar dagelijks leven was saai en altijd hetzelfde. Elke dag zat ze aan de tafel, keek uit het kleine raam en droomde van meer. Ze wilde meer ruimte, meer vrijheid en meer geluk. Als ik maar meer plek had, zou ik gelukkig zijn, dacht ze steeds opnieuw. Maar hoe meer ze erover nadacht, hoe gefrustreerder ze werd. De constante ontevredenheid maakte haar verdrietig en boos. Soms vroeg ze zich af of het aan haar lag. Misschien was ze gewoon niet goed in gelukkig zijn. Ze voelde dat het leven aan haar voorbij ging, terwijl ze vastzat in haar kleine huis. De blik op het dorp maakte haar nog ongelukkiger. Daar woonden mensen die een beter leven leidden. Ze zag hen lachen, spelen en met elkaar praten. Het leek alsof zij alle vreugde en geluk in hun hart droegen. Waarom kan ik niet zo gelukkig zijn als zij? Vroeg ze zichzelf vaak. Haar verlangen naar een ander leven werd steeds sterker. Ze voelde zich als een gevangene in haar eigen huis, terwijl de anderen een vervuld leven leidden. Op een dag, terwijl ze weer over haar ontevredenheid nadacht, zag ze een oude man op het marktplein. Hij zat op een bankje en keek haar aan met rustige, begripvolle ogen. Zijn ogen leken veel meegemaakt te hebben. Hij had vast veel verhalen om te delen, verzameld door de jaren heen. De vrouw voelde zich aangetrokken door zijn rust. Ze liep naar hem toe en begon met hem te praten. Terwijl ze sprak, stroomden haar woorden als een waterval. Ze vertelde hem over haar benauwdheid, haar gevoel van tekort en haar voortdurende verdriet. De wijze man luisterde geduldig. Hij liet haar uitspreken en zijn gezicht bleef vriendelijk en begripvol, wat haar veilig deed voelen. Ik voel me zo opgesloten, zei ze uiteindelijk. Mijn huis is klein en ik voel me alleen. Ik droom van een beter leven, maar ik weet niet hoe ik dat kan bereiken. De oude man knikte. Toen ze klaar was, gaf hij haar één simpel advies. Haal dieren in je huis. Laat leven binnen. De vrouw keek hem verbaasd aan. Dieren? Wat moeten dieren in een klein huis doen? Dat verandert toch niets? Mijn huis wordt dan alleen kleiner en drukker. Soms moeten we anders kijken om te zien wat we echt hebben, zei hij zacht, met een glimlach vol hoop. Met een vreemd gevoel in haar buik verliet de vrouw het marktplein. Diep van binnen groeide het idee dat er iets anders kon zijn. Misschien was er een manier om haar leven te veranderen. Maar de onzekerheid over de volgende stap maakte haar bang. Wat zou er gebeuren als ze het advies van de oude man volgde? Wat als het niet werkte en ze toch ongelukkig bleef? Toch voelde ze dat ze iets moest doen om uit dit voortdurende verdriet te komen. Ze wilde niet langer gevangen zitten in haar kleine huis. Het was tijd voor verandering. Maar wat? De vrouw kreeg de woorden van de oude man niet uit haar hoofd. Steeds herhaalde ze in haar gedachten en ze echode van binnen. De volgende ochtend besloot ze, gedreven door nieuwsgierigheid en wanhoop, het te proberen. Ze wilde weten of zijn idee echt kon helpen en haar gelukkiger maken. Deze keuze vulde haar met hoop, maar ook met angst. Ze liep naar de markt, waar mensen en dieren luid klonken. Overal was leven, toch drukte de beklemming zwaar op haar hart. Het was een kleurrijke markt. De kraampjes lagen vol met vers fruit, groenten en kleine dieren. De geur van kibbeling en vers brood hing in de lucht.
Toch voelde ze zich alleen en verloren. Toen ze langs een klein kraampje liep, zag ze een vrolijke hen. De hen was klein en haar veren glansden. Ze leek zo levendig en blij terwijl ze naar voer zocht. Impulsief kocht de vrouw de hen en nam haar mee naar huis. Ze hoopte dat er zo nieuw leven in haar huis kwam. De hen was beweeglijk en maakte geluiden die als een storm klonken in de stille kamer. Eerst was de vrouw blij met de frisse energie in het huis. Maar al snel werd haar vreugde door een nieuwe onrust overschaduwd. De hen liep rond, pikte overal en liet veren en voer achter. Ze maakte veel lawaai en het geluid werd oorverdovend. De vrouw voelde zich weer overweldigd. Waar was ik mee bezig? Vroeg ze zich af, terwijl ze de hen probeerde te kalmeren. Met elk piepend geluid leek de benauwdheid groter te worden en haar vreugde sloeg om in stress. Toch wilde ze ondanks haar teleurstelling niet opgeven. De wijze man had gezegd dat ze nog meer dieren moest halen. Misschien werd alles beter als ze nog een dier nam. Ze dacht dat een extra dier haar leven kon verrijken en het chaosgevoel verminderen. Dus begon ze naar een geit te zoeken. Een geit was vrolijk en speels en ze hoopte dat het haar huis nog levendiger zou maken. Toen ze het dier thuisbracht, was het lawaai al bijna ondraaglijk. De hen en de geit streden om aandacht. De hen kakelde luid en de geit mekkerde zonder pauze. De vrouw voelde zich een toeschouwer in haar eigen leven. Het was alsof de dieren het huis overnamen en zij geen controle meer had. De uren gingen voorbij en het kleine huis veranderde in pure chaos. Overal lagen voerresten en de dieren waren onrustig en wild. De beklemming die ze eerder voelde werd erger door het geschreeuw en gestamp. Wanhoop overviel haar terwijl ze probeerde de dieren te voeren en tegelijk de rommel op te ruimen. Dit is niet het leven dat ik wilde, fluisterde ze, uitgeput in een hoek. Haar gedachten draaiden telkens om haar ontevredenheid. Ze wilde rust en stilte, maar kreeg alleen meer lawaai en stress. De kamer, ooit haar toevlucht, voelde nu als een kooi die haar vasthield. In dit chaotische moment dacht ze aan de oude man. Hij had gezegd dat ze door moest gaan, maar ze vroeg zich af of dat echt de juiste weg was. Misschien wordt het beter, dacht ze, terwijl ze in de avondduisternis alleen met haar gedachten zat. Maar in haar hart wist ze dat het geluk dat ze zocht niet makkelijk te vinden was. Ze vroeg zich af of ze wel juist had gekozen en of de dieren haar echt hielpen. Het geluid van hen en geit echode in haar hoofd terwijl ze dacht aan de volgende stap. Ze voelde zich verloren en wist niet hoe ze uit deze puinhoop kon komen. Toch hoopte ze diep van binnen op een verandering die snel zou komen en haar eindelijk vrede bracht. De dagen gingen voorbij en de vrouw bleef vastbesloten het advies van de wijze man te volgen. Ze wilde de oplossing voor haar ontevredenheid vinden. Ook al voelde het nog niet zo, ze gaf de hoop niet op. Op een ochtend ging ze op pad om een koe te kopen. Als ik nog een koe neem, komt er leven in mijn huis, dacht ze hoopvol, bijna wanhopig. Het idee dat een koe haar kon helpen, maakte haar nerveus, maar ook nieuwsgierig. Toen ze de koe naar huis bracht, voelde ze de muren nog dichter komen. De hen kakelde luid, de geit mekkerde en nu voegde de koe haar diepe loeien toe.
Het kleine huis veranderde in een chaotisch theater. Elke klank brak de stilte die ze zo gemist had. De vrouw raakte overweldigd door al het lawaai en de onrust. De dieren leken geen ruimte te hebben. Ze stapte op haar voeten en zochten steeds naar voer terwijl ze in de krappe kamer stonden. De muren die al benauwend voelden, leken nu op een kooi die haar lucht afnam. Wat dacht ik wel? Vroeg ze zich opnieuw af, terwijl de stress in haar hoofd groeide. Op dat moment dacht ze aan de tijden dat ze alleen was en naar gezelschap verlangde. Toen dacht ze dat meer leven in haar huis haar gelukkig zou maken. Maar nu verlangde ze alleen nog naar rust en vrede. Na enkele dagen zag ze dat de vloer met mest bedekt was. De muren zaten vol stof en de lucht was benauwd en zwaar. Het lawaai van de dieren vulde elk hoekje van het huis en de vrouw voelde dat ze stikte. Haar hoop dat de dieren haar leven zouden verrijken was in een nachtmerrie veranderd. In de nacht, toen de dieren stiller werden, zat de vrouw alleen op haar kleine bed. Gedachten overstroomden haar. Had ik niet gewoon tevreden moeten zijn met wat ik heb? Vroeg ze zich af. De stress en de onrust maakten haar kijk op de wereld nog donkerder. De dieren die leven moesten brengen, brachten alleen chaos en wanhoop. En ze voelde zich gevangen in negativiteit. Het was een frustrerende waarheid die als een schaduw over haar hart viel. Ze voelde zich alleen en verloren in de rommel die ze zelf had gemaakt. De wijze man had haar aangeraden meer leven in huis te brengen, maar nu twijfelde ze daaraan. Misschien bedoelde hij geen dieren, maar een ander soort leven, vol rust en tevredenheid, dat zij niet zag. De gedachten tolden door haar hoofd. Wat als dit allemaal voor niets was, dacht ze wanhopig. Ze voelde zich gevangen, niet alleen in haar kleine huis, maar ook in haar gedachten. Steeds opnieuw vroeg ze zich af hoe ze uit deze situatie kon komen. Ze dacht aan de fijne momenten toen alles eenvoudiger was en ze de kleine dingen waardeerde. Maar nu leek alles verloren. De dieren, ooit haar oplossing, waren nu de bron van haar ongeluk. En het verdriet hield haar vast. Het was duidelijk dat er iets niet klopte. Misschien was het tijd om een volgende stap te zetten. Maar wat kon ze doen? Er moest een besluit komen. Misschien moest ze de dieren weer naar buiten brengen om eindelijk rust te vinden. Het was duidelijk dat het advies van de oude man haar probleem niet oploste. De vrouw zuchtte diep en keek uit het raam. Ze wilde vrede en een helder zicht op haar leven. Ze wist dat ze moest handelen, maar ze wist niet hoe verder. Een deel van haar wilde de oude man vragen of er een andere weg was. Maar een ander deel was te trots en wilde geen zwakte tonen. Ze besefte dat de tijd gekomen was om iets te veranderen. Zo kon het niet verder gaan. Ze wilde de controle over haar eigen leven terugkrijgen. Met nieuwe vastberadenheid stond ze op en besloot een plan te maken. Misschien moest ze anders kijken en dapper handelen om het geluk te vinden dat ze zo verlangde. Hier is de uitgebreide versie van het hoofdstuk zonder alinea's, met ongeveer 100 extra woorden. De dagen sleepten zich voort als kauwgom en de vrouw voelde zich opgebrand en uitgeput. Het kleine huis, ooit een gevangenis, was nu een plek van bijna ondraaglijk lawaai en chaos. Ze kon niet ademen zonder aan de hen, de geit en de koe te denken. De dieren die zij als oplossing zag, werden een bron van stress en rommel. Op een avond ging de zon langzaam onder
en viel zacht licht door de ramen. De vrouw zat op de vloer, omringd door haar dieren. De hen kakelde luid, de geit sprong zenuwachtig rond en de koe stond stil en keek haar aan. Een gevoel van machteloosheid overspoelde haar. Ze voelde de tranen over haar wangen en wist dat ze een keerpunt had bereikt. Zo kan het niet verder, fluisterde ze terwijl de eerste tranen van wanhoop vielen. Op dat moment verscheen de wijze man weer in haar gedachten. Haal dieren, had hij gezegd, maar ze had hem niet goed begrepen. Ze had leven in huis gehaald, maar niet het leven dat ze nodig had. Het was chaos, niet de vervulling waarnaar ze zocht. De volgende dag besloot ze de oude man opnieuw te bezoeken. Ze had duidelijkheid nodig, een uitweg uit haar chaos. Op weg naar het plein voelde haar hart zwaar. Haar gedachten tolden voortdurend. Wat als hij me niet begrijpt, vroeg ze zich af. Wat als hij me zwak vindt? Maar de hunkering naar een antwoord was sterker dan haar angst. Ze wist dat er iets moest veranderen om weer vrede te vinden. Toen ze de wijze man vond, zat hij op dezelfde bank als de vorige keer. Hij keek haar aan en wachtte tot zij sprak. Ze vond het moeilijk om de juiste woorden te vinden. Haar hoofd zat vol vragen en onzekerheid vrat aan haar. Uiteindelijk barstte ze los. Ik heb de dieren gehaald, maar nu ben ik nog ongelukkiger. Zo kan ik niet leven. De wijze man knikte langzaam, alsof hij al wist wat zij voelde. Zijn blik was rustig en vol begrip. Hij wachtte geduldig tot zij verder sprak. De kip, de geit, de koe maken mijn leven niet beter. Ik dacht dat ik gelukkig werd als er meer leven in huis kwam. Maar ik kreeg alleen meer chaos en lawaai. Ik voel me gevangen en verdrietig en ik weet niet wat ik moet doen. Breng ze weer naar buiten, zei de man eenvoudig. De woorden troffen haar als een bliksemstraal. Het was zo simpel, zo duidelijk. Ze besefte dat haar onvrede niet kwam door de grootte van het huis of het gebrek aan dieren. Het zat in haar eigen manier van kijken. Ze had geprobeerd de buitenkant te veranderen, zonder de onrust in zichzelf aan te pakken. Met nieuwe vastberadenheid keerde ze naar huis terug. Ze wist wat ze moest doen. De dieren moesten terug naar buiten. Misschien was dat de sleutel tot de vrijheid waarnaar ze verlangde. Het idee maakte haar bang, maar gaf ook opluchting. Het was tijd om de controle over haar leven terug te pakken. Toen ze thuis kwam, haalde ze diep adem. Het lawaai van de dieren was hard en de rommel groot. Maar nu wist ze dat ze niet langer kon wachten. Ze moest handelen. De dieren moesten naar buiten, waar ze ruimte hadden om te leven en te spelen. Met een vaste stap liep ze naar de kip. Ze opende de deur en leidde het dier naar buiten. De kip fladderde en kakelde alsof ze blij was weer vrij te zijn. Daarna haalde ze de geit. De geit sprong vrolijk rond en de vrouw moest glimlachen. Ten slotte was de koe aan de beurt. Het was het grootste dier en het kostte even om haar buiten te krijgen. Toen de dieren eindelijk buiten waren, voelde ze zich opgelucht. De stilte die volgde was heerlijk. De muren van haar kleine huis leken te wijken en de ruimte werd open. Ze kon weer helder denken. Nu de dieren buiten waren, zag ze dat geluk niet alleen afhangt van omstandigheden. Het ligt ook aan hoe je kijkt. Ze had geleerd dat je soms moet loslaten om plaats te maken voor wat telt. De vrijheid die ze nu voelde was nieuw en ze wilde ervan genieten.
Ze wist dat ze voortaan anders met haar leven om zou gaan. Toen de vrouw bij haar kleine huis kwam, voelde ze iets nieuws in haar hart. Het was een mix van nervositeit en vastberadenheid, een kracht die ze nooit eerder had gevoeld. Ze wist dat het tijd was om de dieren weer naar buiten te brengen. Het was niet zomaar een keuze. Het was een bevrijding die ze hard nodig had. Ze had genoeg van het lawaai en de chaos in het huis, die haar laatste beetje geduld opat. Als eerste ging ze naar de kip. Ze opende de deur en zag hoe het dier nieuwsgierig naar buiten keek. De kip was levendig en piepte blij, alsof ze de vrijheid voelde. Kom, kleine kip, je bent nu vrij, fluisterde ze zacht terwijl ze de kip naar buiten leidde. Toen de kip wegfladderde, voelde de vrouw een groot gewicht van haar schouders vallen. De frisse lucht buiten leek haar te omarmen en vulde haar met nieuwe energie. Even voelde ze zich blij en bevrijd. Daarna was de geit aan de beurt. Ze was levendig en sprong rond terwijl de vrouw haar naar buiten leidde. Hier hoor jij, niet binnen, zei ze, en keek hoe de geit vrolijk over het erf hupte. De geit leek de vrijheid te waarderen en haar glimlach werd breder. Het was mooi om te zien dat de dieren blij waren en in haar hart groeide tevredenheid. En tenslotte kwam de koe. De grote koe was rustig, maar het viel de vrouw moeilijker om van haar te scheiden. Ze had veel tijd met het dier doorgebracht en voelde een speciale band. Toch wist ze dat dit het juiste was. Jij hoort buiten, waar je kunt grazen, fluisterde ze terwijl ze de koe naar de tuin leidde. Niet in een krappe kamer. Toen de dieren eindelijk buiten waren en de deur achter hen dichtviel, haalde de vrouw diep adem. De stilte die volgde was een zegen. Het was alsof het kleine huis plots weer ruimte had. De muren die haar ooit beklemden voelden nu ruim en open. Ze ging aan haar tafel zitten en keek uit het raam. Het licht viel zacht op de vloer en verlichtte de kamer. De lucht was frisser dan voorheen en ze voelde haar geest kalmeren. Plots besefte ze hoeveel ruimte ze eigenlijk had, ook al was het huis klein. Het was niet de grootte van het huis die haar gelukkig maakte. Het was de vrijheid van de last van de dieren en van haar eigen verwachtingen. Met een glimlach voelde ze zich licht en vrij. Ze begon de kleine dingen te waarderen die ze eerder miste. Het licht door het raam, het zingen van de vogels buiten en de schoonheid van een eenvoudig leven. De tuin stond vol kleuren en leven. De bloemen bloeiden en de bomen ruisden zacht in de wind. Op dat moment begreep ze dat geluk niet door omstandigheden komt. Geluk hangt af van hoe je naar de wereld kijkt. Ze had geleerd dat je eerst slecht moet voelen om het goede te zien. Ze voelde plots dankbaarheid voor haar kleine huis en de stilte. Ze besefte dat echt leven in eenvoud ligt, niet in overvloed. Dat inzicht voelde als een lichtstraal in haar hart. Ze wist nu dat zij zelf haar geluk kon sturen. Geluk zit in de kleine, eenvoudige vreugden van het leven. In deze rustige sfeer voelde haar hart zich openen. Ze dacht aan de toekomst. Misschien zou ze weer buiten wandelen om de natuur te proeven. Misschien plant ze een kleine moestuin met verse groenten. Er waren zoveel mogelijkheden en de vrijheid voelde heerlijk. De dieren buiten leken nu veel gelukkiger. De kip pikte in het gras. De geit sprong en speelde. De koe graasde rustig. De vrouw wist dat ze de juiste keuze had gemaakt. De dieren hadden hun ruimte buiten nodig
en zij haar eigen ruimte binnen. Met dit nieuwe zicht op het leven voelde ze zich sterk. Een nieuw hoofdstuk begon en ze was klaar om het te schrijven. Ze wist dat het tijd was om gelukkig te zijn. Geluk ligt niet in bezit, maar in eenvoudige vreugde en de vrijheid die je jezelf geeft. Het verhaal van de vrouw en haar dieren is meer dan een eenvoudig sprookje. Het is een les over leven, de zoektocht naar geluk en het belang van eigen ruimte. Vaak focussen we zo op wat we menen nodig te hebben, dat we de simpele dingen vergeten. De vrouw dacht dat meer dieren haar gelukkig zouden maken, maar leerde dat geluk niet van omstandigheden afhangt. Geluk zit in hoe wij naar de wereld om ons heen kijken. De les van dit verhaal is duidelijk. Soms moeten we loslaten om ruimte te maken voor het belangrijke. Neem tijd om stil te staan en naar je eigen behoeften te luisteren. Het najagen van meer en vasthouden aan verkeerde dingen kan ons vastzetten. Toen de vrouw de dieren naar buiten bracht, vond ze niet alleen rust. Ze kreeg ook een nieuwe blik op haar leven en ontdekte dat geluk in eenvoud en helderheid ligt. Dit inzicht is waardevol en kan ons allemaal helpen voller te leven. Ik hoop dat je dit verhaal leuk vond. Misschien helpt het je om over het leven te denken en tegelijk je Nederlands te verbeteren. Verhalen zijn een geweldige manier om een taal te leren. Het is leuk om in de wereld van de personages te stappen en hun ervaringen te volgen. Als dit verhaal je beviel, laat dan gerust een reactie achter. Deel je gedachten en indrukken. Jouw feedback helpt ons de verhalen te verbeteren. Klik ook op de Vind ik leuk knop en deel het met je vrienden. Bedankt voor het lezen en veel plezier met het leren van Nederlands.